Er is geen waardering voor het talent dans in Suriname. Er is geen waardering. Ik ben het deels wel eens mee hoor. Als ik zeg maar antwoord mag geven. Ja. Vanuit zeg maar, hoe moet ik het zeggen? Als een show is of wordt uitgenodigd of wordt ingehuurd om op te treden. En je zegt ze van, hey, kijk, dit is het bedrag. Ze gaan zo snel van, of zeggen ze heel gauw van nee, je bent veel te duur of zo. Maar ze snappen niet die tijd en energie die je erin zet om die 5 minuten maar te dansen. Ze vinden van, het is 5 minuten zo kort, dan vragen jullie zoveel. Maar door die jarenlange ervaring die we hebben opgebouwd, elke dag trainen, zaalhuren, al die dingen, investeren in zelf, zien ze dat niet. En ze snappen het ook niet. En ze vinden van nee, dan liever doe ik iets anders. Liever neem ik een band, dan spelen ze een uur lang voor me. Dan dat jullie 5 minuten komen dansen. Maar nu merken bepaalde mensen het wel, want ze volgen bij mij, les die volwassen groep. En ze snappen van, oh, 30 seconden, wat ik ze aanleer, niet een uur, 1,5 uur lang. Ja. Dan laat staan dat wat jullie doen 5 minuten lang. Zo is dat. Dus nu pas snappen bepaalde mensen nu. Ja. Dus ik zou zo zeggen van, aan de ene kant is er geen waardering, maar aan de andere kant wel. Ja, ik begrijp je. Het is namelijk zo dat we ook de waardering, dus de mensen die het moeten waarderen, die mensen zijn misschien niet op de plekken of hebben dus dat niet gestudeerd om te begrijpen waarmee wij bezig zijn. Dus als je bijvoorbeeld cultuur of je bent voor het ministerie van, het is niet eens onderwijs, het is eigenlijk een kant voor de kunst. Als je daar iemand hebt die jou begrijpt, ja, die begrijpt wat dit allemaal voor ons betekent om een dans van 5 minuten te kunnen presenteren bijvoorbeeld, dan alles wat er omheen draait, is op dat moment 5 minuten, afgelopen. Maar wat je daarvoor hebt gedaan, al die dagen, weken en uren, hebben ze niet begrepen. Nee. Omdat vele van dit soort presentaties zijn niet dingen die al bestaan, zijn dingen die zijn ontstaan. Dus die creativiteit, dat maakt dat dit is gekomen. En dan gaan ze het waarderen, oh geweldig. Maar als je dus daar tegenover stelt van dat de mensen je daarvoor een vergoeding geven, want als ze zouden betalen, zouden ze dat niet kunnen. Dus dan geven je eigenlijk een vergoeding. Een vergoeding voordat je daar bent komen optreden. Ja. En de groepen voelen zich dan ondergewaardeerd. Maar die waardering ga je krijgen wanneer mensen ook weten hebben van wat er eigenlijk gedaan wordt en hoe dat werkt. En niet alleen maar onder dans, maar ook onder de andere artistieke vormen. Ja. Dus dat is heel erg belangrijk. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.